De rondweg Zuidoost bij Dokkum is haast weer begaanbaar voor autoverkeer. De dijk tussen de Lauwerzeewei en de centrale as is zo goed als klaar. De werkzaamheden zijn min of meer gangzet wat je plant hier. We hebben last van het waar. Dat had dus patten spelen. Nou, dat kunnen elk bevestigen, denk ik, dat we nog nooit zijn wie het hier gewoon als dit. Dus in die zin is dat net echt ideaal geweest. Ondernemer had zijn uiterste best dingen om toch binnen de planning te blijven. Nou, uiteindelijk kunnen we 6 weken later. Maar ben we toch heel tevreden hoe uiteindelijk het werk het opleveren wordt. De dijk is haast 6 maanden dicht west. Er is 32.000 ton on stielslaken voor het hellen. En daarvoor is Skiersaan in het plak aan. Deze week asfaltweken? Tiertje komt de onderste lagering. Dan hebben we waanzinnig wat opknappen en oproemen en oorwerk. En dan vreet uiteindelijk de definitieve, hopen we, mijn deklaag, maar in elk geval de tussenlaag. Komt de vreet in, dus vreet die LED, dan zitten er strepen erop. Als het knap waar is, dan is het inclusief de deklaag. Als het miserig waar is of reinig waar is, dan is het maar de tussenlaag. Dus dan is hij nog net helemaal klaar, maar komen er wat strepen de wol op en hij gaat hier. Dus dat is een feit. De dijk gaat dus voor het weekend nog iepen. Om veiligheidsredenen zal er nog wel een snelheidsbeperking gelden. Je moet je realiseren, het is al je naaiwerk. Dus ik de bermen ben heel naai. Die ben nog net zo ver als wat ze worden. Uiteindelijk als er bij gas komt, et cetera. Dus ja, hij gaat iepen. Hij gaat ik mij alles iepen. Dus alleen de snelheidsbeperking zullen we er eerst wel even ophouden moeten. Ik word veilig iets van de meesten die te broeken. Dus we zullen een zondag omhouden eerst. Nog geen 100. Dus dat zo gauw dat kinderen door het uiteraard. Maar we moeten hem eerst nog één op zondag houden.